prachtige bomen, ook in het bos. In Rotterdam staan 165.000 bomen. In straten en pleinen, maar ook langs singels en ook in parken. In natuurlijke stroken en zoals hier in het bos staan nog eens 450.000 bomen. Samen is dat één boom per inwoner. Om al deze bomen in de gaten te houden, heeft de gemeente ze in kaart gebracht en kunnen ze gecontroleerd worden. Onze boominspecteurs controleren de bomen op groei en ontwikkeling, ook op ziektes en plagen. Daarnaast verbeteren we de bodem, zodat ze langer meegaan en gezond blijven. Hier hebben we de tegels weggehaald, zodat die bodem ook lekker luchtig blijft. Als een boom ziek wordt of doodgaat in de stad, is de mogelijkheid voor ons om in het bomendepot een nieuwe boom uit te zoeken en die weer in de stad te plaatsen. Gezonde bomen die bij werkzaamheden moeten wijken, die kunnen hier in het bomendepot tijdelijk worden opgeslagen en later weer elders in de stad worden geplant. Op de Rotterdamse boomvervangingskaart kan je zien waar de nieuwe bomen worden geplant in Rotterdam. Wist je trouwens dat Rotterdam ook diverse monumentale bomen heeft? We hebben binnen Rotterdam ook enkele veteraanbomen. Daar hebben we een hek omheen gezet, zodat ze kunnen aftakelen en lekker oud kunnen worden.